Kevin is fit genoeg om opnieuw met voetbal te beginnen. Hij heeft deze week zijn voetbalkameraden opgetrommeld en dat debuut wil ik natuurlijk niet missen. Hallo? Mag ik even storen? Dag Kevin, dag mannen. Hoi. Hallo? Juffrouw. Hey Kevin. Ja. Je gaat voetballen? Schieten. Ja, ik zie het. Ga niet opeens naar Lurik. Je wordt er rood van. Maar ja. Terug in voetbaloutfit. Maar ja, je is te rood aan kop. Alles spannend. Was er vaar niet, hè? Chic. Hebben jullie hem zien veranderen de laatste week? Ja? Ja, je drinkt niet meer. Oh, weet dat Kevin een hebgever is. Nee? Heel goed. Zeg, maar is het de eerste keer nu dat je terug gaat voetballen? Ja. Ja. Van mijn 115 kilo tot nu. Ja. Andere verschuiving. Allee, we gaan voor te winnen dan, hè? Ja. Kevin geniet weer op het veld. En dat is ook Eline en de ouders van Kevin niet ontgaan. Kom aan, Kevin! Hallo, Tren! Ja, ik doe dat ook, hè. Ja. Een laag frontaal van de zwarte zingen te houden. Alleen moet ik het weten, dat is... Ja, een groot Ik verschil, hè? heb niet meer van over 6 weken. Nee. Heb je het gevoel dat je nu de nieuwe man hebt? Maar toch wel, ja, eigenlijk. Ja, zowel uiterlijk. Ja, van binnen is het nog altijd dezelfde geweest. Kevin, zijn karakter, ja, dat ga je niet kunnen veranderen. Nee. Ja. Maar ja, je ziet ook enorm goed aan hem. Hij voelt hem ook veel beter, hij is minder moe. Ja. Ja, en ik heb hier gaan voetballen. Hij had niet super gelukkig zijn. Ja. Vroeger was er veel visie. Stuf, Van, ja. En allee, zo van kort, zo. mensen dat er altijd ging nog over tot van. En nu is veel veranderd. Ja. En Maar ik kan me toch voorstellen dat je daar nu wel trots op bent, dat hij nu terug andere kleren kan dragen. Ja. en nog de naam voortzet. Nee, dit... De eerste Let's Get Fit Baby. Ja, dat zou ik gewoon al nemen. En de meisjes, we moeten die nou noemen. Hè? Ja, er zijn al heel veel koeien naar mij genoemd. Het is echt waar. Tadadadada.